Vanmiddag beginnen we een serie van 3 evenementen die wij houden op het Curaçaohuis in het kader van de Internationale Dag van de Vrouw. Die is jaarlijks op 8 maart, zoals jullie weten. En ons eerste evenement bestaat of behelst een presentatie door mevrouw Hadassa Vorm. En op een gegeven moment stond ik op een punt. Of ik ga eraan, of ik moet wegwezen. Als je voor zo'n keus komt te staan, dan is het of er een eind aan maken, in mijn geval, of er wordt een eind aan gemaakt, of je kiest er bewust voor om weer op te staan. En dat was mijn keuze. Was het makkelijk? Hell no. Maar ik sta hier nu. En ik sta hier nu voor iedereen, voor elke vrouw, ook mannen, want ik hoor wel eens, ja, joh, je hebt het niet over ons. Er zijn ook mannen die dit soort dingen meemaken, maar ik sta hier voor de vrouwen. Want ik ben zelf een vrouw en ik heb dingen meegemaakt die wij vrouwen meemaken. Een man krijgt geen kinderen, hij krijgt ze wel, maar fysiek niet. En daarom sta ik hier vandaag bij jullie. Wij vertellen onszelf heel veel verhalen. Nee hoor, het heel goed met mij. Ja hoor, ik voel me prima. Is het waar? Of is het een verhaal? Is het een verhaaltje wat je zelf vertelt om de dag door te komen? We moeten die oude verhalen gaan loslaten. Onderzoek. What's going on? Als je er zelf niet uitkomt, zoek professionele hulp. Investeer in jezelf. En we investeren heel veel. Als ik spreek vanuit mijn eigen cultuur, Surinaamse cultuur. Ik word 60, ik moet een feest, ik moet naar Suriname, ik moet 3 jurken, ik moet 3 bands en ik moet eten dat je helemaal gek wordt. En daar hebben we wel geld voor over. Kost ik weet niet hoeveel geld. Moeten we in de schulden? No problem. Maar een stukje eigen ontwikkeling, duur man, is wel duur hoor. Wij moeten onszelf gaan afvragen, waar ligt je prioriteit? Waar ligt je prioriteit? Want het feest gaat over. En je wordt ook weer 61 als het goed is. En 62. Het is een never-ending story. Of kies je voor jezelf en zeg je van nee, ik ga er iets aan doen.